eerst maar even wat dwalen, dan weten ze wat we doen. We zijn de latten aan het vernagelen. Dan halen we de schroefjes eruit. En dan slaan we daarnaast een spiker in. En die krullen we om. En dan nagelen we hem vast. Maar de schroef is toch beter dan een speaker? Nee, je krijgt net. Een schroef kan loswerken. En een taai nagel die bloedt altijd zitten. En daar is zo vertrouwen in Johannes dat hij er net op een klauwen slaat. Nee, dat had er net, maar had geen keus. Je hebt altijd aardig goed. Want je bent gek van Moen? Ja. Ja, ik ben er helemaal schuld van. Ja? We staan er weer op en we gaan hem aan de bij. Ja, hè? Ja. Dan ben ik bij de molenaar. Ik nog. Ik nog, ja. Je dromen er ik nog van. Ja. En als de storm komt, dan moet je mijn bloed haast koken. Ja. Dat is molenwaar. Dan moet de boel om. Ja, moet die draaien. Dat zit van jongs af aan zit er al in. Ik ben eigenlijk al vanaf mijn 14e al in de molenwereld verzeild. Het is nu ook alweer 20 jaar. Ja, je groeit er gewoon een beetje in vast. Het is heel afwisselend. En als molenaar dan ben je mijn gezellige vrijwilligersteam. En ja, dat is een stukje sociaal hier. Lekker door die Moen lullen. Ja, daarom. Door de week ben je 40 uur in de molens bezig. Nou, dan zaterdag dan ben je wel altijd als vrijwilliger op een molen. Nou ja, Johannes die bent in de molen, dus die sliept en die leeft helemaal mijn molen. En ik heb nog een gezin thuis, dus dat, op een gegeven moment als ik dan thuis ben, dan is het wel eens even mooi geweest. Maar Joop bent er helemaal mooi vergroeid dus. Ja, ik ben op een molen en als ik thuis kom met het water, maar het eerst dat ding aan. Ja, hè? Ja, en dan haal ik de krant uit de bus en dan de rest. Eerst maar die draaien. Eerst draaien, ja. Ja, die vriendin is ook een molenaar. Ja, vriendin is ook molenaar. Dus Dat voelt natuurlijk net door. soms dan kan ik tussen draaien te molen. Dan ben je eigenlijk wel op slag verliefd. Op haar. Nee, dat ben ik altijd. Ja.